Freek, van harte welkom bij Xavier Ontmoet. Ria Joosten Catering, bekende naam in Limburg, maar misschien voor de mensen die onder een steen hebben geleefd, kort omschrijven eens, Ria Joosten Catering. Nou, Ria Joosten is een mooi concern over heel Limburg verspreid, waarin we als hoofdmoot 45 jaar geleden zijn begonnen met cateringbedrijf, partycateringbedrijf, inmiddels uitgegroeid naar bijna evenementenbedrijf. En we hebben verschillende locaties van Ipanema in het Bonnefantenmuseum als eventlocatie en dagrestaurant. Kasteel Eickholt, mooie evenementenlocatie. Brightlands in Venlo en de LLTB in Roermond, waar wij de dagcatering mogen verzorgen. En jij heet Freek Joosten, dus een familiebedrijf is het. Ja, we zitten inmiddels in de tweede generatie. Samen met mijn schoonbroer hebben we eigenlijk zo goed als het bedrijf overgenomen. Okay. Nog wat papierwerk wat ertussen zit, maar in de dagelijkse operatie hebben wij het bedrijf overgenomen. En wij zijn nog heel blij dat we nog samen mogen werken met Ria, want zij heeft een bak en ervaring en kennis. Ja, dat hou je niet zomaar terug in je bedrijf, dus zolang die samenwerking zo goed gaat als het nu gaat, zijn we alleen maar heel trots dat we dat met 2 generaties samen tegelijk mogen doen. En samen, hoe ziet die rolverdeling dan een beetje uit? Is Ria iets meer strategisch, jullie operationeel? Of is het toch, nou goed, we gooien de uitdagingen of de dingen op tafel en we nemen daar samen besluiten over? Of is het niet echt onderverdeeld eigenlijk in taken? Verschilt dat? We zitten vandaag aan tafel en dat is eigenlijk ook wel ons motto wat we thuis altijd zeggen. Het gebeurt aan tafel en dat doen we met onze hele familie, maar ook ons managementteam. Zitten we samen aan tafel en daar maken we wel de strategische besluiten. En in de dagdagelijkse operatie is Ria echt nog wel een stukje organisatorisch een belangrijke factor in het bedrijf. Sales doet ze nog een stuk, omdat ze dat ook gewoon veel te leuk vindt. En een groot netwerk. En een heel groot netwerk, uiteraard. En ik zit zelf vooral in de operatie, dus ik ga veel naar locaties toe. Verzorgde evenementen. Ik ben het gezicht op de locatie en op de evenementen voor ons bedrijf. En wij zijn ook een familiebedrijf bij Chapeau. Ja, en vaak zitten we op één lijn, maar soms denk ik ook van, ik had toch net die andere keuze willen maken. En dan zegt senior, ja, maar deze keer maken we toch even deze keuze. En je probeert daar afstemming in te vinden, dat lukt ook vaak. Maar soms is het toch net even de keuze, hoe gaan jullie daarmee om? Is het niet altijd even makkelijk, of net wel? Nee, ik denk dat het mooie bij ons in het familiebedrijf is dat we heel vroeg ermee zijn begonnen. Eigenlijk toen wij 15, 16 waren, werden we eigenlijk al meegenomen in de strategische beslissingen. De waarden en normen binnen ons familiebedrijf zijn eigenlijk heel duidelijk waar we naartoe willen en wat we graag uit willen stralen. En ik denk als je je visie goed vastzet en continu terugreflecteert op welke visie je hebt gemaakt, kun je mening hebben, maar uiteindelijk is het doel hetzelfde. Ja. En dan komen we er eigenlijk altijd wel zonder slag of stoot uit. Een beetje schuring geeft glans, zeggen we altijd. Dat is ook zo. Ik denk dat we er altijd wel aan uitkomen. 15, 16 werd je al meegenomen, zeg maar, in de beslissingen. Was het vanaf toen of eigenlijk al eerder duidelijk? Of was het al vanaf dat je kon lopen van ik ga dat cateringsbedrijf in, bij wijze van spreken? Nou ja, mijn vader had tot 1999 een varkensbedrijf. En dat varkensbedrijf hebben we omgebouwd tot cateringbedrijf. Toen waren wij 9, 10 jaar. Nou, eigenlijk vanaf dat moment begon al de gesprekken aan tafel. Eigenlijk nog eerder, maar dat is wat ik me kan herinneren. En vanaf 15, 16 ben ik me echt gaan interesseren en ging ik ook naar de hotelschool in Hasselt. Vervolgens de Hoge Hotelschool in Maastricht gedaan. Ja, en dan krijg je het toch op een ander niveau mee en dan ga je ook wel wat meer strategisch zeggen. En daarvoor is het vooral, ik vind dit en ik vind dit leuk. Maar ik denk wel dat als ik daar nu naar terugkijk, dat de dingen die toen gezegd zijn, of dat nou heel bewust was of niet, maar daar zijn wel een aantal dingen van gebeurd. En dat is wel mooi om te zien
nu ik een mooie leeftijd heb, dat ik vroeger toch al een klein beetje impact kon hebben. Ja, precies. Jullie doen het samen aan die tafel als familie, samen met het MT of directieteam. Maar wat is een beslissing of iets wat jullie nu doen wat je zegt, ja goed, dat is wel iets wat uit mijn koker komt en wat gedragen wordt door de rest. Maar wat ik nu zie, wat we de laatste jaren hebben ontwikkeld of gedaan, ja, dat kwam wel uit mijn ideeënpot, om het zo maar te zeggen. Goeie vraag. Nou, ik denk dat de automatisering een groot stuk is wat wij als jeugd hebben geïmplementeerd. AI is een belangrijk onderdeel in onze strategie momenteel die we proberen te implementeren. Hoe dat dan bijvoorbeeld? Want ja, de AI kan nog niet de bordjes naar de gasten brengen. Nee, maar in de sales bijvoorbeeld, we zijn bezig met het ontwikkelen van ik doe een salesgesprek en mijn offerte wordt eigenlijk automatisch gegenereerd. En dat zorgt ervoor dat de sales echt de tijd krijgt om het verschil te maken voor jou als gast. Dus ze zijn minder bezig met de kleine dingetjes erin te zetten. Maar het programma wordt bijvoorbeeld er al in gezet en zo. En dat zijn we nu mee bezig om dat potentieel te laten bouwen. Maar ook, wij werken met een automatiseringssysteem. Nou, dat is volledig naar de cloud gegaan. En daardoor hebben we Power BI kunnen genereren, waardoor we live monitors hebben van hoe gaat het nou echt met ons bedrijf. Dus we kunnen veel sneller schakelen van deze maand is het echt nog rustig. Hè? We moeten toch wat sneller ja zeggen tegen een evenement. En juni zit helemaal vol. We mogen ook nee zeggen om onze mensen te beschermen. Je zegt 1 maand druk of rustig, dat zie je dan goed in de cijfers. Hoe gaat het in de cateringswereld, in de branche op dit moment? Je hoort nogal wisselende verhalen. Hè? De ene zegt, nee, het gaat goed. De andere zeggen, nou, het is toch een zwak eerste helft van het jaar. Hoe ervaren jullie het? Of wat zien jullie gebeuren? Nou, ik denk dat beide verhalen waar zijn. Januari, februari, maart was gewoon een moeilijke tijd. Hè. Carnaval viel vrij laat. Nou, dat is voor ons... tot carnaval gebeurt er dan niet zoveel. In carnaval gebeurt er al helemaal niks hier in Limburg. Als ik het over april, mei, juni heb, ja, dan zo'n goede jaar hebben we volgens mij al heel lang niet gehad. Dus het ziet er voor dit jaar goed uit. We hebben vorig jaar ook een stukje transitie gemaakt van cateraar naar evenementenbureau. Okay. Waarin we de catering een heel belangrijk onderdeel vinden, maar wij willen de mensen vooral ontzorgen. En dat betekent in alle zaken. En dat betekent ook dat wij voor grotere groepen de volledig facilitaire kant kunnen overnemen. En dat zie je dit jaar wel terug in onze evenementen, waarin we een stuk grotere evenementen doen. En dat zorgt er ook voor dat we de kleinere evenementen tegen betaalbaardere tarieven kunnen doen, zodat we eigenlijk onze vaste partnerkring wel op een mooie manier kunnen blijven bedienen. Ja, hoe is zo'n transformatie ontstaan? Komt dat met de vraag vanuit de markt? Van Godfreek, ja, je levert plat gezegd toch al het eten, dus kun je me dit en dit regelen? Of dat is toch iets dat jullie zien in de markt gebeuren? Jullie zeggen, ja goed, dat gaat er aankomen, dus wij gaan ons vast al zo instellen als bedrijf. Nou, ik denk dat we dit al jaren deden. Ja, we organiseerden eigenlijk al grote events. Maar zonder je echt zo te positioneren dan? Ja, zonder je te positioneren. En dit jaar, vorig jaar hebben we daar marketingtechnisch ook voor gekozen. Een nieuwe website gebouwd, marketing erop losgelaten. En je ziet gewoon dat nu zijn vruchten ook een stuk afwerpt. En, word je dan geen concurrent van een potentiële opdrachtgever? Omdat misschien werd je vroeger door evenementenbureaus ingehuurd, want die hadden natuurlijk zelf geen catering. Nou, ik denk dat het een mooie samenwerking is. Je ziet dat de evenementenbureaus ontzettend goed zijn in het verschil maken voor die gast en de ticketing, service en entertainment. Alleen je ziet ook bij die bureaus, die zijn vaak maar weinig mensen. Alles moet in uren gezet worden. En waarin wij heel veel faciliteiten hebben, zoals de barren, inrichting.
eigenlijk alles wat daarbij komt kijken, personeel. Dus zij kunnen zich echt richten op het verschil maken voor die hele grote klanten, corporate bedrijven. Dan hebben we het over feest van 1000 mensen. En zij kunnen dat stukje eten en drinken volledig loslaten, want dat mogen ze bij ons vertrouwen. Oké. Je noemt het net even kort, personeel. Volgens mij al sinds jaar en dag, althans de laatste jaren zeker. Als er één uitdaging is in de horeca, gastronomie, cateringbranche, is het personeel. Is dat nog altijd of is het opgelost? Nou, nee, het is denk ik niet opgelost. Hoe gaan jullie daarmee om? Ik denk dat er heel veel facetten zijn op dit moment. Eén is behoud van personeel. Dus een gezonde bedrijfscultuur noemen we dat. Hè. Er wordt heel veel geroepen van de koks 4-daagse werkweek, een weekend vrij. Nou, ik denk dat we die periode wel, dat de menig horeca in Nederland daarachter is dat de nieuwe manier is van werken. Dus dat is een zeer positieve trend die ontstaan is. Hebben we het over de aanwas van onderop? Ja, daar maak ik me wel echt zorgen over. Als je kijkt, Suma College start dit jaar niet met de koksopleiding. Zo. Nou, dan krijg ik zeg maar als ondernemer wel een beetje hartkloppen. Denk ik, oké. Kijk, we hebben bij Kasteel Eikelboven een hele mooie koksopleiding zitten van Torren, koksopleiding Torren. Nou, die zit vol. Alleen met 1 opleider in heel Limburg gaan we het denk ik ook niet redden om de gastronomie die we hoog hebben staan hier in het zuiden, om die op te vangen. En dan, als we dan nog verder gaan kijken, ik denk dat die koks nog goed komt. Maar als ik het kijk naar het gastheerschap, dat vak, dat is wel een uitstervend vak op dit moment. Wordt het nog beschouwd als een vak in onze regio, in ons land? Waar het in Frankrijk misschien wel nog als echt een oberkelner, ook al minder dan vroeger, maar nog meer. Wordt het niet meer als een vak gezien? Nee, ik denk dat de gast die aan tafel zit dit bijna als vanzelfsprekend ervaart. En dat is een eeuwige discussie die je kunt hebben, maar bijvoorbeeld dat zien we aan fooi. De fooien zijn de afgelopen jaren bijna gehalveerd voor deze mensen. Kun je zeggen, ze krijgen ook beter betaald. Klopt helemaal. Ja. Alleen ze krijgen naar marktconform betaal, want anders moet het biertje ook 4-5 euro zijn. Het is niet heel aantrekkelijk. Vroeger had je daar gewoon nog een tweede salaris bij. En was het echt de moeite waard om je vrijheid op te geven, ook voor een mooie extra zakcent. En dat is wel een stuk minder. En ik denk dat dat ook nog te maken heeft met de waardering die ze krijgen. Soms mogen we de gast ook nog wel opvoeden, denk ik. Ja, dat ben ik wel met je eens, zeker. Ja. Is dat dan ook, als je zegt, wat is mijn grootste uitdaging voor de komende jaren? Is dat personeel of zeg je nou, er zijn nog wel wat beren op de weg? Of is dit wel bij far de grootste? Nou, ik denk, ik zou me graag hard maken om een opleiding te starten voor gastdames, waarin we samen met een aantal partners hier in Limburg moeten gaan zoeken, denk ik, om dit te gaan realiseren en waarop we het vak weer een vak maken. Ja. En ik denk dat dat wel een mooie focus mag zijn. Ja, inderdaad, want het is een uitdaging, maar hoe ga je het oplossen? En dat zou op die manier mogelijk zijn dan eigenlijk. Ja, precies. Maar goed, dan nog, nu start die opleiding niet, denk ik, op dat er geen aanmeldingen zijn. Of gewoon omdat ze het, hebben geskipt. Okay. Kijk, op het moment dat de kwaliteit... Ik hoor gewoon letterlijk nu van een leerling die zich bij ons aanmeldt, is... ik wil bij jullie stage komen lopen, alleen ik heb nog geen opleiding, want de opleidingen voldoen niet aan mijn waarden en normen. Ik denk... kijk, we hebben dit al 3 keer proberen op te lossen. En 3 keer hebben we met de scholen en alles samengezeten om dit te realiseren. Ja. Daar is ook geld van de overheid ingestoken. Ja. En uiteindelijk is het niks geworden. Dat mag iedereen zelf bepalen waarom dat niet is gelukt. Maar ik denk dat het niet aan de ondernemers lag. Nee. Ik denk dat de student momenteel heel goed weet wat hij wil. Alleen dat het aanbod daarin niet voldoende is, waardoor mensen ook niet kiezen voor bepaalde studies, waardoor ook minder mensen daadwerkelijk starten. Ja. Een van de redenen zegt men ook dat de jeugd niet meer in de horeca wilt, is natuurlijk die werk-privé balans. De werk als anderen vrij hebben, zeg maar.
Hoe doe jij dat zelf als ondernemer in die sector? Heb je hem voor jezelf gevonden? Ga je hem ook vinden? Of is dat gewoon een onderdeel van die branche om te zeggen, ja, in onze branche is dat minder? Of zeg je, nee, ik kom ook op voor mijn werk-privé-balans? Nou, ik denk dat dit een hele duidelijke keuze is geweest van ons als familiebedrijf. Hè. Wij zijn bewust een relatief grote cateraar geworden, zodat we ook zelf vrijheid kunnen hebben. Hè. We hebben cateraars hier in Limburg en in Nederland zitten de 1-pitters, 2-pitters. Ja, die zijn heel veel aan het werk en die moeten alles zelf doen. En ja, bij ons hebben we gelukkig een heel mooi team staan waar ik op kan bouwen en waar ik ook kan zeggen een dag van oké, vandaag ben ik vrij. En dan mag ik ook wel zeggen dat ik ook echt wel vrij ben. Dus nee, als je het hebt over werk-privé-balans, denk ik dat ik die mooi in orde heb. Ben je tevreden over? Ja. Wat ook veel speelt, zeker in de gastronomie in onze provincie, is werken met streekproducten. Duurzaamheid is daarbij een gevolg van. Ja, volgens mij zetten jullie met de Ria Joosten Catering daar ook al vanaf het begin eigenlijk op in. Zeker ook Ria heeft dat ook mede eigenlijk de schouders onder gezet, toch? Ja, zeker. Toen mijn vader stopte met de varkensboerderij in 1999... toen wilden we de varkensboerderij transformeren naar catering. Nou, dat ging niet zonder slag of stoot. En mijn vader moest ook weer een nieuwe purpose hebben. Wat ga ik doen? Nou, Hij heeft zich toen heel hard gemaakt voor de lokale boeren en voor lokale streekproducten. Dat werd toen Europese streekproducten. Nou, dat is denk ik ons bestaansrecht als cateringbedrijf. Ik denk dat als wij streekproducten niet zo hoog in het vaandel hadden gehad, al vanaf de dag 1, dat we niet hadden gestaan waar we nu staan. En nog steeds, iedere dag koken we met hele mooie producten uit de regio. En er is niets mooiers. Als je kijkt, de afgelopen week hadden we een event van 950 man. En dan serveren we bijvoorbeeld pulled turkey. En dat komt van de Schroetenfarm die volledig van fok tot aan slacht op één boerderij hebben. Ja, dan ben ik wel trots op dat product. Ja, dus het is ook absoluut geen puur een marketinginstrument. Nee. Je realiseert het daadwerkelijk eigenlijk, zeg maar. Ja, er wordt gewoon liefde in het product gestopt. En ik denk dat ook kwaliteit maakt wat je kunt geven aan je gast. En je hebt één verhaal. Alleen, ik denk als je het om het verhaal doet, dan verlies je authenticiteit. En als je het gewoon doet omdat je daar echt in gelooft, dan komt het ook eerlijk over. En dan denk ik dat op de lange termijn ook veel beter werkt. En dat je daar ook veel beter in gelooft. En dat de klant daar ook veel meer in gaat geloven dat je dat doet. De lange termijn, de toekomst. Wat zijn plannen voor nu en een paar jaar die je met ons wilt delen uiteraard? Zijn er bepaalde dingen die je zegt, nou, ik zou graag binnen nu en 5 jaar met het bedrijf dit, of een nieuwe locatie, of een nieuwe AI-implementatie, of wat zijn een paar doelen waar je ons in wilt meenemen? Binnen nu en 5 jaar denk ik dat we AI wel in minimaal de helft van de processen op kantoor willen geïmplementeerd hebben. Ik denk dat dat een doelstelling op zich moet zijn, want anders dan zeg je altijd, ik heb daar geen tijd voor. En ik denk dat dat heel veel tijd kan schelen op lange termijn en ook kwaliteit kan maken. En het stukje opleiding voor gastheer, gastdames. Dus ook gelijk misschien wel een oproep naar conculega's of collega's. Mensen die dat op dezelfde manier zien, zou ik graag mee in gesprek komen om samen te kijken van, kunnen we dit gaan realiseren en dan misschien wel buiten de huidige scholen om, maar gewoon op kwaliteit gaan zitten en zorgen dat we dit gewoon gaan realiseren. Ja, dus, want dit gaat ook concurrentie overschrijdend. Hè? Iedereen zit ermee. Ja. Hè? Dus, komende jaren binnen Limburg blijvend? Of zeg je dat hoeft niet zozeer, het kan, maar het hoeft niet? Of zeg je nee, ons familiebedrijf is echt wel gefocust op onze provincie? Of laat je dat open? Nou ja, kijk, de catering, de partycatering doen we al een stukje tot Eindhoven. Ja. Dus daar, we mogen met vaste partners mee naar beurzen in Duitsland. Dus
Ja, onze voorkeur heeft Limburg, omdat dat gewoon duurzamer is. Hè? Waarom 150 kilometer naar Amsterdam of 200 kilometer naar Amsterdam rijden? Als daar ook hele goede cateraars zitten, denk ik dat hier genoeg werk is in de regio. En dat we die mensen, onze vaste partners en de partners in de regio, heel mooi kunnen bedienen. En waar we een mooie boterham aan kunnen verdienen dan. Heel mooi, goed. Dan spreken we ons binnen 5 jaar weer. Goed, afgesproken. Veel succes. Dankjewel.